Want wat Joert naar de macro gie, kon maar het beste een kameel meenemen. De eerste die het hem meldde mij het exotisch bist, kon voor €1000 vergees inkeerden dwaan. En dat liet Willem Poelman van kameelhuren.nl uit het Grensermerum hem geen twakke sissen. En u dacht, ik heb wel een kameel. Ja, die hebben we. Meerdere zelfs. Dus we zijn vanmorgen maar vroeg uit bed gegaan. En toch is het soms niet vroeg genoeg. Maar in Leeuwarden waren we op tijd. Al een kwartier uur seizens die Poelman in Ljouwert voor de door met zijn kameel. En om de kansen te vergrutsen stuurde hij ook een kameel naar de macrovestiging in Greens. Groningen waren we te laat, helaas. Daar stond al een kameel. Terwijl ik dacht dat we in Groningen geen concurrentie hadden. Want in Friesland heb je toch allemaal een paar kameel meer. Maar in Groningen weet ik niemand die een kameel heeft. Dus ik denk, nou, daar hebben we 100% kans om te scoren. En nee, het was Leeuwarden. Dus in Groningen stond alleen. Maar in Ljouwert ging Poelman er dus van terug met de €1000. En hij had tas zijn dat een part van dat geld naar zijn bisten gaat.